Het is inmiddels een jaarlijkse traditie aan het weren op een ruiver. Op de eerste zondag in september kunnen de liefhebbers van klassieke wagens hun plezier niet op. Maar liefst 350 zogenaamde classic cars waren te bezichtigen, waaronder enkele zeer fraaie exemplaren. Wat dacht je van de wagen uit de bekende Back to the Future films? Het evenement heeft altijd een hoog Amerikaans gehalte. Zo is er rock'n'roll muziek te horen van de Aces Again uit Roemung.